Hey, wij zijn Janneke en Leonie en vandaag zijn we in IJs bij delicatessenzaak de IJzerhalte. En hier mogen we van alles gaan proeven, plukken en kokerellen. Ja. En nu? Wel voorzichtig, hè? Ja. Jij stuurt dat. Ja, we staan bij André Leclerc, de eigenaar van de verswinkel. En die gaat ons vertellen wat we hier kunnen doen. Je kan hier winkelen, lunchen, dus eten in de winkel, productie van delicatessen en we leveren groente en fruit aan de restaurants en hotels in de regio. Oké, leuk. We zijn benieuwd. En zo kregen we een zeer smakelijke rondleiding met achtergrondinformatie over hun kazen, zelfgemaakte sappen, wijnen en de rest van de producten. Zo, we lopen nu de koelzaal in, het versparadijs van de IJzerhalte. Heb jij de jas bij je? In deze nieuwe toevoeging van de winkel vind je groente- en fruitsoorten die je in de gewone supermarkt niet snel tegenkomt. En die heeft meer de smaak van een wilde champignon, zoals je ze buiten in de wei wel eens vond. Denk maar aan de amandelen van zojuist. Niet heel erg, maar hij is wel pittig. Ik heb net deze Szechuan button gegeten en daarna gaat er van alles gebeuren in je mond. Het gaat helemaal prikkelen en tintelen en ja, het is heel apart. En je hebt een challenge voor ons. Ja, daslook zoeken op de trekker, want het is nu het seizoen. En daarna een pesto ervan maken. Op de trekker. In de keuken pesto maken en op de trekker zelf rijden. Oh, leuk. Oké. Goed. En we lopen hier door het landgoed van de IJzerhalte. En we hebben hier allerlei soorten fruit staan die we verwerken om weer in potjes te doen en aan de klanten te laten proeven. Dus een stuk gemak is dat. En vers. En vers, kijk, even laten we even zien. Je trapt de koppelingen. Even kijken. Nu in de 3. Dit is klein vooruit, groot vooruit. We gaan het gewoon proberen, ja? Komt ie. Ja, wel voorzichtig, hè? Ja. Jij stuurt dat. Ja, goed zo, Leonie. Ah, ik ga een beetje harder. Nee. Een beetje harder. Ja? Hoppa. Oké, we staan achter op de tractor. En Leonie heeft er heel veel zin in. Ja, en nu gaan we omhoog. Dat we even over het landschap kunnen kijken. Ja, rij maar. Kijk even naar het filmpje. Kijk, ik wil even zwaaien. Nadat Leonie haar doodsangsten heeft overwonnen, werden we het veld ingestuurd om zelf daslook te plukken. Wettelijk gezien is dit plantje beschermd, maar het wordt door IJzerhalte speciaal gekweekt voor onder andere hun overheerlijke daslookpesto. We staan in de keuken van de IJzerhalte en we gaan zo daslook pesten. Onder leiding van de chef-kok gingen we de beste daslookbladeren selecteren en wassen voor onze pesto. Daarna mochten de bladeren in de keukenmachine samen met pijnboompitten, hazelnoten, grana padano kaas en olijfolie. Alles? Nee, dat begint langzaam vloeibaar te worden, dus je kunt het allemaal door. Leonie gaat hem proeven. En super lekker! We hebben een superleuke dag gehad hier bij de IJzerhalte. Alles geproefd wat er te proeven viel. En de challenge gehaald. Dus terwijl wij gaan uitbuiken kunnen jullie even de blog lezen. En die vind je hier.